Maar die ben bij het eerste schot de bal kwijt. En dus de herkansing voor Oranje. Susanne Struik onder de koer. Dwaande mij haar laatste toer met Oranje. Zij zet er een punt achter. En de rebound van Erwin Swart. Dus kan er weer bouwd worden. Oeh, en daar het blokje in Laurens Leeuwenhoek. Jari Hardys, ja, dat is even kicken voor België, want dat slag het net zo vaak. Maar ze bent zelf de bal ook alweer kwijt. Nou, op deze manier kan het wel eens een eigenaardige wedstrijd worden. Ja, daar is Erwin Swart. Voor het eerst 3 goals verschil in het voordeel van Oranje. Zij strijden. En aan de andere kant onmiddellijk de strafworp. Brent Struif van zijn tweede treffer. En dat is Sijs Fjouwer. Brent Struif zorgt voor 6-4. Sterk werk onder de koer. Marjolein Kroon. Ja, ek die werd treft zeker. Sanfjouwer. Het lijkt erop dat de eerste stress er wat uit is. En dat Nederland zijn gewone vorm op begint te pikken. Wat kennen de Belgen met de routinier? Oeh, die is dichtbij. David Peters weer dat met het schot. Mick Snel. Prachtig. Oh. Dat ging hartstikke nog mis. En dan alsnog weer. Olaf van Wijngaarden. Even lieken het op ren. Driegen die onval te verzoeken. Maar hij rondt het kreeg aan. En het verschil is nou toch even maken. 8-4 voor Nederland. Dames en heren, mocht u zien dat er een weef ingezet wordt, dan zou ik zeggen, doet u even mee, hè. Ze zijn zo hard en druk bezig. Ja, wat doet dit met België? Ze hebben even het gevoel van deksel, je kan wel eens wat de hel in wezen, maar ze krijgen ook toch even een tikje. En dit zou een lekker moment wezen om terug te zetten. En waar oors als Erwin Swart. Hij is in vorm, ja. Hij prikt er voortwerking nog in en dan is het al Johan Fjouwer. Nee, Nederland is los en België moet eventjes herstellen. 9-4 door Erwin Swart. Dan kunnen we stellen dat het LDODK inbreng op nota behoorlijk is, Koos, hè? Of jouw doelpunten, hè? Marjolein 2, Erwin 2. Ja, het is, het komt ook wat los, zo is het al. Hè? Mooie acties gekregen van Mick Snel op Olaf van Wijngaarden. Nou ja, net als mij hier dat ik fluiten wilde maken, want hij roem. Maar ja, er komt er wat meer zwong in. Ik ben benieuwd. Jochem Fjouwer, ja, 4 doelpunten in de eerste 10 minuten is natuurlijk van de krappe kant, hè? Dus, ja, wij zijn wat bedoeld natuurlijk nog aan de wedstrijd. Ja, dat is ja. Nou, de sfeer in Sportstad Heerenveen komt er ook weer meer in. En België, die zullen nou toch wat oors bedenken moeten, want die moeten nou een hekje, willen ze nog kans houden. Oortreding, Wertjen Marjolein Kroonjong, denk ik. En weer een vrije worp voor België. Die zijn is correct, heel netjes. Dus even zien wat ze nou nog in de trucken doorzaten. Weer een variant en weer een treffer. Ja, daar leidt het net nog, dat doen ze keurig. En volgens mij is het weer Maite de Winter die dat al rond. Een leuk wapen van België, die vrije worpsituatie. De Winter.
Mick Snel in de combinatie. Mick Snel. Oh, die wordt opvang. Die wordt opvang, maar die krijgt een onvallende overtreding. Tjen. Opmerkelijk. Want die Belg stierde er nou net. Die rand er bewust heen in de lijn. Dus hij nevens mij liggen goed om je aankent. Doet hij net. Nou ja, misschien is het voor de wedstrijd eerst ik nog wel beter. Want... En de volgende botsing. Ja, het gaat er rol om mij. Dat wil een beetje voorspeld. Maar nu is het de onvallende fout van België. En die dame blesseert haarzelf. Ja, ze matten wat vanzelf. Want ze weten dat ze technisch eigenlijk ondergeschikt binnen aan Nederland. Dus ze matten het op orenvlakken compenseren. En het is vooral mijn strijd, fysieke geweld en hopen dat ze oranje uit het ritme helden kennen. Marjolein Kroon zit er wet dichtbij. Ja, en het is onder de koer is het oorlog. En daar willen de kerels maken. En de scheidsrechter liet een prototype bij de peel. België houdt balbezit en weer een vrije bal. Dus even zien. Ze nog meer trucjes in petto ha. David Peters zelf. Erwin Zwart te betien. En deze keer is het net rekken. Nee, het is bekend dat de verdediging van Nederland onvoorstelbaar volle druk houdt. Om ze de tegenstander te dwingen om fouten te maken. Dat slag had ik heel vaak. En daar hadden Belgen toch de nodige moeite mee. Meek snel. Nog net. Balbezit bloed. Marjolein Kroon, daar is ze weer. Ja, die zit lekker in de wedstrijd. Zie je 5. Jelwijs het tweede kwart. En Nederland neemt afstand. Oeh, en daar is een Belg heel leuk. Het is Jari Hardys. Die vindt dat hij niks verkeerd deed. Kerel van 2 meter en zo sterk als een beer, maar ik wel eens wat te wild. En in dit geval krijgt er de schijntje in elk geval van de scheidsrechter. Marjolein Kroon, wet dichtbij. Mick Snel. Ja, het scheelt net vol, maar het is wel mis. Maar voorlopig is Friesland goed voor de helft van de productiekoos. Ja, dat ligt het erop. Daar komt er wat meer vuur in. Hè? Het wordt wat fysiek natuurlijk, maar dat mag die Belgen aan. En vooral de duels tussen Leeuwenhoek en die nummer 20 van België. Hardys, ja. Nou, dat kan wel wat worden. Belgische korfbal, hè. Ja, in Vlaanderen, hè. Omkrieten van Antwerpen, Scaldis. Daar komt de Matador bij, hè. David Peters, AKC, Borgerhout. Dus dat wordt een product korfballen. Maar ja, ze hebben, dat huis het al een beetje minder lichting. Verjonging, trofiert. En trouwens, een van die mannen die nou op de bank zit, nevens mij, die speelt bij, dat is Jordan de Vogelaren. Hij zit in het veld nummer Santje. Hij verdedigt hier Olaf van Wijngaarden. Die speelt in Dordrecht, hè, bij Deto Snel. Dus en dan hebben we wat uitwisseling tussen de Belgische spelers die in Nederland actief binnen. Marjolein Kroon, nee. Wenne Boetenta, Barbara Brouwer met Scott. Nou, ik had de koer wel. En dat maakt zo ik. Sjoen de Scottklok. Dan mag je binnen die 25 seconden wel een bal afleveren die de koer rekkert. Maar dan ben je de bal kwijt. Nou, Mick Snel. Krijgt net.
En België kan overnemen. Ja, nog al iets 3 minuten te gaan in dit tweede kwart. Met dat verschil van 5 goals, 10-5 in het voordeel van Oranje. Ronald, ze horen Engels commentaar. Het is al goed, ik was al mee bezig. Nu zijn jullie eraf. Maar misschien dat de airspeed het al opgenomen heeft, maar het is opgelost. Olaf van Wijngaarden krijgt net. Mick snel, ik ben net. Nee, die had het tot nota nog net zo makkelijk in zijn duels. En er wordt wisselen. Daan Preuninger wordt in het veld gebracht voor Olaf van Wijngaarden. Nou, tot nota is het nog net de jongen van David Peters. Toch mijn aanstaande topscorer bij de Belgen. De routinier. Die had het toch nooit dat zin Erwin Zwart behoorlijk dreig om tot scoren te komen. En daar weer wordt België dwong te fouten. Nou, wat kent Daan Preuninger? Die weer de kwartfinale bijzonder op dreef met 9 of 10 treffers. En dat had ze even nodig in dit vak, want het stokt een beetje. Mick snel, nou, zal voor hemzelf ook een bevrijding wezen. Die vindt gelukkig het gat van de koer en dan is het halve 5. Doekslagen voor het Nederlands team Mick Snel. In het veld bij het Nederlands team nummer 18 Nick Picard. En Nick Picard die komt in het vak bij Erwin Zwart. Nick Picard, de speler van Top Sassenheim. Een atletische jongen met een grote sprongkracht. En bij de Belgen is de peper er een beetje uit, hè? Ja, ik denk dat het wat hebben we nog? Nog 51 tellen. Nou, dit is gewoon van lang in scoren. Ach, dan hebben we toch een aardig uitzien, want maar 2 doelpuntjes van de Belgen in dit tweede kwart, dat gaat niet door. En daar is er al. Celeste Split, de topschutter aan de kant van Nederland. Mooi haar tweede van deze jongen. 12-4 dus. Goal voor Nederland, Celeste Split. Nog een hele minuut. Had België de kans om het gotje nog een beetje lichter te maken. Dat slag het net en dan kan Nederland nog verder erin mogelijk. Snelle combinaties. En ja, ze houden de bal in de ploeg. Nog 1 seconde en die valt net. En dan kunnen we dus constateren dat de eerste helft toch roem in het voordeel uitvalt van Nederland. 12-5. En dat de Belgen alle registers hier op een loekematten willen ze er nog een wedstrijd van meisje. Nederland op koers bij de finale. Daar kunt u allemaal, dus ook thuis, kiezen wie de man of the match, en dat mag natuurlijk ook player of the match zijn, vrouw of the match. Stem daarin even jouw voorkeur en dan gaan we even kijken wie volgens jullie allemaal ook hier in de zaal de beste speler was na deze wedstrijd. Ja, ik ben eigenlijk op zoek naar 2 kandidaten, want ik heb nog wat leuke prijzen weggegeven. En ik zag net hele fanatieke meiden steeds dansen op hetzelfde nummer. En ik zag die hele fanatieke jongens in de blauwe shirt. Ja, dus inderdaad, die inderdaad fanatiek. Wie van jullie wil hier even meedoen aan een prijs waar je nou weer 5 streepjes. Spelletje? Ja, het is heel goed. Eentje even naar voren, eentje even bijna helemaal weg. Kom maar even gewoon hier naar En het voren. is weg geweest. En nee, die En jongen een remote stond er. ooit Toen heb ik op
Floot Daar terug, moet je dat je doe maar ik dansen. weer wil. Kom even naar Maar voren. dat is ook weg geweest. Wat apart. Nou, hoeft niet te dansen. Kom even naar voren, want we hebben niet alle tijd, hè. Gaat altijd lastig. Hier, nee, je hoeft niet te dansen. Hier heb je voorlopig even een bal. Pak even de bal, heb je hem? Ja. Die Goed zo. remote was waarschijnlijk Roald. En als we de kandidaten ook naar binnen hebben. Wat is jouw naam? erin te kijken en zo, maar ik had het al aangepast. Wat allemaal Lee of Rianne? Alleen, Lianne. ja, hij En deze kant eens komen. Kan je best even tussen hier over de tribune even voorlangs. En toen was het Goed meteen leuke Nederlands achterlangs. of Fries. Nou, wat Dan had nou ik nu een jullie beetje de meteen. bedoeling is, ik ga Ja. zo meteen prijzen neerleggen. En dan hoop ik dat Nee, blijf alles daar maar gewoon staan, op de meisjes. Kom eerste hartstikke staat. goed. Komt Dat helemaal kan. goed recht. Ik snap dat je graag dat centenkort wil. Je hebt al oranje aan. Komt vanzelf. Als je oud genoeg bent en goed genoeg of volgens de bondscoach erbij mag. Jouw naam is? Edgar. Edgar, jij ook een bal. Ik ga daar wat prijzen neerleggen. En is het heel simpel. Als je de bal over de tribune daarheen gooit en de prijs die je raakt, die is dan voor jullie. Maar je mag even 1 keer oefenen. Ik ga eerst even wat neerleggen. Ja, dus even wachten. Laat ik bijvoorbeeld even gewoon een bidonnetje neerleggen. En dan mag de dame altijd eerst, hè? Maar dan tellen we hier en hier even met z'n allen af. Zijn we er klaar voor? Even wachten, hè? Even wachten tot je afgeteld hebt. Met z'n allen even aftellen van 5 naar 0. Dan gooit eerst de dame en dan als die raak is, dan zou je prijs hebben. En dan weer 5, 4. Oeh, wat veel te hard, hè? Merk je veel te hard. En dan gaan we één aftellen. Voor de van Edgar, 5, 4. Ja, rechtstreeks. Ik weet het niet. Het is toch lastiger dan dat je denkt, hè? Zeker als er zo weinig prijzen liggen. Maar weet je wat ik doe? Ik geef jullie gewoon 1 bal terug. Mogen jullie op de beurt. Zijn we aan het beginnen, sorry. Ik leg allemaal prijzen neer. En ik eigenlijk adviseer je, ik zou iets meer rollen. Of iets minder hard erop gooien. Maar, wie ben ik? Ik ga gewoon hem helemaal vol leggen met prijzen. En dan misschien ben jij degene wel die de prijs wint. Ik zet nog een prijsje. Ik leg nog een bidonnetje, leg een break neer. Dan heb je meer kans. Nog een prijs. Weet je wat? Ik leg deze er ook neer. Prijzen. Alles wat je raakt mag je meenemen. Dames en heren, op 13. 5, 4. Al die team NL spullen hier van het korfbalteam. Water en nodig? helemaal niks. We gaan door. Edgar, snel, kom maar op. 5, 4. Eentje? Ja, ook eentje. Ik heb het zou zelf wel nog beter. Oh, bijna. Ik word er slang van dit soort momenten. Allebei minimaal nog 1 poging. Ed, mag jij gewoon een keer beginnen? Laten we het zo doen. Ed kan maar beginnen. 5, 4. Dat lucht, daar kan je gek van worden. Ja, eerlijk is eerlijk. Ik vind wel dat hij dan nog een keer moet leven als jij doet. Gewoon, hè? Vooruit. Je hebt hem gewonnen. Dames en heren, de Amerikaanse bal is in ieder geval voor Edgar. Maar we leggen hem nog een keer in. Ik krijg vast nog een bal van de sponsor. Tel hem voor de laatste keer af. 5, 4. En hier op prijs. Het speciaal effect. Dames en heren, mag een enorm applaus voor de prijswinnaars. En echt, loop maar even een bal mee naar huis. Alsjeblieft, 1 keer extra prijs voor jou. Dames en heren, nog eenmaal voor de kandidaat. Oh ja, ik zei het al tussendoor. Ja, ik moet even bij jullie komen. Ik moet even, nee, niet om de prijzen weg te geven. Nou, misschien ook wel. Ik weet niet hoe ik het voorzien heb.
Zij kijken bijna geen korfbal, maar ze zetten heel de tijd de weef in. En niemand doet mee. Lekker publiek, zeggen we dan. Jawel, niet? Moeten ze allemaal meedoen? Dames en heren, wilt u 1 keer met de weef meedoen met deze dames en heren? Gaan jullie, ik ga aftellen, dan doen we dat ook nog een keer. Gaan jullie beginnen? Gaan we die kant op? Of de andere kant op? Welke kant willen jullie op? Die kant op? Ja, we gaan eerst maar allemaal even klaarstaan, want anders hebben we natuurlijk geen wave. Zijn jullie er klaar voor? Let's wave, and they start the wave here. Everybody wave in Heerenveen, into the wave. Iedereen daar ook meedoen. Other side, iedereen wave mee. Zijn jullie er klaar voor? Tel hem af. Ja, gaat hij rond? Ja, dan doen we die voor iedereen mee. Aan de overzijde. Ja, kijk eens even. Ho, ho, ho. Als hij hier komt, gaan we sneller. Nee, ik ga maar nog sneller. Komt hij in de steam? Ja, we gaan sneller. Een beetje sneller in de wave. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Into the wave. En we doen zo meteen 1 rondje. 1 rondje. Laatste ronde. Komt-ie. Ik zet in ieder geval even nog 1, 2 prijzen en daarna achteren toe. Ik ga zo wel wat meer prijzen halen. Dames en heren, mag een duizend applaus voor ons weefteam. Ja, wij zijn er bijna toe aan kwart nummertje 3. Nog een kleine 25 seconden. Nederland leidt met 12 tegen 5. Bondscoach Wim Schaltmeijer even importeer met Laurens Leeuwenhoek. Vlak voor het begin van de tweede helft. We zetten dadelijk het derde kwart uiteen. Maar die staan van 12-5 in het voordeel van Nederland. Ja, hier voor weer een oorduel. En daaruit is de finalist kwam. Want welke wedstrijd hebben we hier voor, Jonkoos? Hiervoor Duitsland-Portugal. Nou, dat had Duitsland toch nog vrij makkelijk won. De eerste helft weer 10-5 voor de Duitsers. En de eindstand had ik even zien 20 zien. Nou, dat houdt wel aan dat zij terugten. Ik trouw die mooie overwinning op België natuurlijk deze week. Maar 2018. Dat zij de eerste finalist binnen. Nou, en de tweede. Dus hebben we nog 2 mooie kwarten van 10 minuten. We spelen 4 keer 10 minuten. Zuivere speeltijd. Hebben we hier los. Maar die tweede helft van Nederland-België. De tussenstand op dit stuit is 12-5. Lisbeth Hollaert. Wat kan België nog brengen in deze hele finale hier in Nederland? Maar die achterstand van 100 doelpunten. Door training fluit het in Barbara Brouwer. Dus weer een vrije worp van België. Dat had ze onnodig toch al een paar doelpuntjes opsmitten. En ook hier hadden ze weer een aardige variatie. Maar die gaat nou mis. En dan is er een oorovertreding maken in het voordeel van Nederland. Tempo leidt heeg. En daar is voor het eerste schot weer rekken. Wat is het toch een topscutter, hè? Die Susanne Struik doande mij haar Oorskiets-tournee. Haar laatste grote toernooi bij Oranje. Die maakt de eerste treffer van de tweede helft. Hardies mist. En balverlies. Nee, dat is wel een verschil tussen Nederland en België.
Vaak ben ze na één schot de bal al kwijt. En dat had alles te krijgen met hoe er verdedigen wordt. Toch Nederland, met die hege druk. Nederland kan meerdere keren zitten. Goeie dynamische rebound. Oh, dit is een hele fraaie treffer van Mick Snell. Dat kinder op de 4 meter eromheen rennen en het maar één handje aanmeidje. 14-5. En de eerste tik in de tweede helft is alweer uitgedeeld. Prachtige onderschepping van Erwin Zwart. Die speelt het echt, denk een van zijn beste wedstrijden in dit toernooi nota. Ja. Hij is zo scherp als een snaar, pakt zijn doelpunt mee en stiert echt in de verdediging als een tiger. Ja, Marjolein Kroon in dat orenvak gaat haar al zien letten. En hier de treffer van Daan Preuninger. En dan weer het Hupkoos. Nou weer het hut, ja, nou ben je echt los. En ik denk dat België, die krijgt natuurlijk een bolle knal, hè. Maar dat zag Hut hier in de tweede bedrijf. Dan nog al 3 doelpunten. En dan wordt het god, ja, dus had het al, wordt heel groot. Nou, komt hier nog mogelijkheid, ja, maar het schot is net goed genoeg. Ja, en één schot, hè, de bal kwijt. En dat doet Nederland natuurlijk wel heel goed. Maar die atleten die hier in het veld staan, en vooral die kerels natuurlijk onder die koer, ja, dat kennen ze geweldig goed. Nou, we zoeken naar Nick Picard. Komt het aan schot? Nee, hij loopt weer aan. En nu gaat het er terug. Ja, jammer. En het strafworp, denk ik. Oeh. Ja. Onreglementair afstoppen. En nou mij Nick Picard zelf onlezen. Het wordt een vrije bal. Het wordt net een strafworp. Nou, zo dan. Nee. Niks van de hand aan de scheidsrechter. Nou ja, dat maak ik een keer mis vanzelf. Maar het percentage leidt heeg bij Nederland nota. En België verkrampt. Die wollen zo graag, maar het breekt ze bij de handen om daar. Erwin Zwart, Sjurres. Hij hoeft ze in deze wedstrijd alleen maar omheen te tellen en dan zitten ze er al in. Ja, dan heb je de goede flow. Had ik bukkel het vertraind door aan de heren om dit niveau te helien. En wat is het dan fijn voor hem dat het er op dit moment zo mooi uitkomt. Ja, plaatsfoutje. En we jaren de toeter. En dus vreeg het België maar even een time-out doen. Detlef Elewoud. Ik zei ze nog maar een keer. Daar aan de 2 jaar had hij trainer geweest van topclub PKC uit Papendrecht. In de competitie 2 keer dik bovenaan eindigen, maar in de play-offs echt 2 keer uitschakelen voor de landstitel. Hij wie al eerder bondscoach van de Belgen. Had het nou de 3 weer oppikt. Bij een heel nij team, grote jonge mensen erin. Maar hij zal er toch van balen dat hij deze wedstrijd nou al spelen had en net snijden dat de finale is. Want op de vrouwenranglist zijn ze al net met tweede. Daar ben ze al bij druk getrokken. Chinese Taipei. En hier op dit EK is Duitsland, België echt al voorbij. Dus in België is nog wel wat werk te doen. Willen ze weer op die nummer 2 positie komen. Ja, zo spannend dat het in de eerste minuten weer zo stil wordt je nou eigenlijk even. Want België degradeert je toch al een beetje tot figurant. Ja, ben ik helemaal mee eens. Nederland op jouw scoren zien dat te redden kwart. Ja, en België in de tweede kwart met 2. Nu staan ze nog altijd op 0. Ja, dit kan een hele grote uitslag worden. En die uitslagen in het verliezen, ja, die
als je zoekt naar WK's, naar Wereldspelen en naar het EK, dan had België natuurlijk wel eens er heel dichtbij geweest. Eén keer ben ze wereldkampioen geworden in 1991. Alle andere titels op grote toernooien, op die drie onderdelen die ik zei. Ja, die gaan haast altijd naar Nederland aan. Nou ja, het gaat met nog wel heel groot. En ik ben benieuwd als er nou weer een score komt van even sinds de laatste split. Ja, jongen, wordt het een geweldig clubje. Fantastisch. Dit is dus wat de bondscoach van Nederland wil, Wim Schalkmeijer. Snelspel, dynamisch en een heel hoog rendement. Nou, dat komt er op dit stuit uit. En dan is het klassenverschil wel heel groot. En in het veld bij het Nederlands team nummer 2, Esther Cordes. Ja, dat gebeurt te vaak bij de Belgen dat ze na één schot de bal al kwijt binnen. Dat doet alles te maken met verdedigende kracht van Nederland. En het tempo wordt weer opvierd en daar worden weer trucjes uithellen. Huppakee, 1 keer rijtje. Nou, wie werd dichtbij, maar er komt weer een stukje van die flair die ze de andere weekend zien laten, komt weer om in de ploeg. Susanne Struik met onderschepping. En Esther Cordes. Ja, daar zit ik nog eens wat slordigheidjes zien. Maar het is mooi om te zien dat ze mij in een split second het spul in één keer van achter de koer en voor de koer verliezen kennen. En wij waarom. En de meeste verdedigers worden daar helemaal simpel van. Want ze weten net meer met zijn schermatten. Het zijn eigenlijk een beetje de globetrotters op korfbalgebied, hè? Ja, dat soort de bondscoach ook, Wim Schalkmeijer. Wij zijn de beste van de wereld, dat willen we blijven. En we hebben wel respect voor de tegenstanders, maar wij moeten het publiek echt vermijden zien. Nou, dat doet Nederland nogal in dit tweede bedrijf. Alleen ze vallen nou even krek net. Deze ben ik weer uit de koer bij. En België ja, is natuurlijk wel goed in het afhangen. Want Nederland had nou vaak maar 1 keer een schotkans. Ja, dan mag het er natuurlijk in. Nou, ik ben benieuwd wat Hardys ken op Peters. Nee. En Nick Picard. Die krijgt ik er een omdonder. Ja, het is wel behoorlijk fysiek, hè? Van beide kanten. Nou, Nick Picard is van elastiek, die kan wel wat ha. Maar we zitten even in een lidsdipje in de wedstrijd. We hebben een actie nodig. Het publiek wil wel graag. Maar er moet wel wat wijs om te juichen. Daan Preuninger. In de buurt. Een one-hander en die zoe op een stip, maar het hoeft al net, want hij gaat er weer in van Mick Snel. En daar is de 18-4, maar nog een liefste 3 minuten te gaan in het derde kwart. Erwin Swart met de verdedigende rebound. En Mick Snel voort nog maar in. Nou, krijgt net. Ja. Vrije bal België. Maar eerst de wissel bij Nederland. Mick Snel eruit, Olaf van Wijngaarden erin. Van het Nederlands team binnen de lijnen, Olaf van Wijngaarden. David Peters met de vrije bal. Ja, en dat wordt dan weer heel knullig uitvierd. Ja. Nederland kan er heel makkelijk tussen komen.
Ja, de België, die zijn net scherp. Die zijn intimideerd, die zijn gewoon een maat lieds op dit stuit. Het is jammer te constateren. En dit is dan helemaal natuurlijk de genadeklap. Barbara Brouwer zet 9-5 op het boord. België nog geen enkel doelpunt in die tweede helft tot nota. En Nederland intussen op 9. Barbara Brouwer. Erwin Zwart nou even naar de kant. Laurens Leeuwenhoek in het veld. Ja, liekers bekend, er zijn natuurlijk 16 spelers bij Oranje. Wils we toch even een doelpunt noteren kunnen van België. Jarre de Leij. En daar gaat ook de onvierder van de Belgen naar de kant, David Peters. Voor Belgium. Nummer 12, Jarre de Leij. Nieuw in het veld bij het Nederlands team, Fleur Hoek. Maar Nederland dus wel 16 spelers in de selectie. De bondscoach had er net even verkeerd om 12 spelers op de bank te gaan en 4 op de tribune. Zou ik de oren vrij zijn in de selectie Marloes Vrieswijk. Maar die zitten er puur voor het geval dat er een blessure bij de eerste 12 optreden zou. En die maakt ze dus geen speelminuten. Maar die 12 die er selecteerd binnen, ja, die binnen stuk voor stuk natuurlijk top. Nou, toch een langere ongeval bij België. Scheidsrechter leidt het spel even stil. Esther Cordus weer vallen. En dan krijgen we gewoon een spelhervatting. Vrije worp, België. Oh, en dat gong krijgt net goed. Nevens de scheidsrechter, dat laatste stukje onderschepping. En daarmee zoen je dan de Belgen een scoringskans ontnemen en dus een strafworp voor Jarre de Leij. En die benut hij ook. Zijn tweede treffer in de laatste minuut van het tweede kwart brengt de stand op 9 zoon. De score van België, doelmaker nummer 12, Jarre de Leij, opnieuw in het Nederlands team. Al eventjes in het veld, Laurens Leeuwen. Komt 20 nog op het scorebord. Voorlopig wordt er even vrij worstelen tussen Olof van der Meulen, Olof van Wijngaarden mag ik zeggen. Even in de warme, die oren oranje klant. En het klokje tikt terug. Tellen. Kan Nederland die 20 nog heljen in de tweede kwart. Er zal nog in een scotkans komen. 8 seconden. Waar neemt hem? Barbara Brouwer neemt hem. Nee, dat slag het net. En dan geven we dus het laatste kwart in. Maar een verschil van 12 punten in het voordeel van Oranje. 9 zoon. Maar nog 10 minuten officiële speeltijd te gaan. Ik kom toch even bij u namelijk. Ik vind het zo'n geweldig toetertje. Dames en heren, echt, ik zit daar heel tijd, waar komt hij vandaan? En vooral de beweging, doet u nog één keer voor, mag u me versterkt doen? Mag ik een applaus voor onze Belgische fans? Ze zijn helemaal even een stukje doorgereden. Normaal is het Dordrecht of een beetje Rotterdam. Maar nu helemaal door naar Heerenveen. Fantastisch dat jullie er zijn. Ik denk alleen als ik naar de stand kijk, dat je één ding jullie nog kan redden. Nog
10 minuten te gaan in deze hele finale tussen Nederland en België. Bij die riante voorsprong van Nederland van Nieuwentje Zoon. En welke kant gaat de uitslag om? Voetbal. Nou, daar hier nou wel een paar mensen in de CL-postco's, hè? Ja, het wordt zo dat snel de bezetting, hè, de finale daar wat drukker is. Hè. 84% gaan ze door. Nou ja, dat mag ik wel. Het staat hier bovenop, waar ook maar ik zeggen. Ik zou even naar de statistieken van 2014 het EK, dat we in Portugal. En toen weer de finale Nederland-België. Dat werd hem no win-het. Dat weer 22-20 van Nederland, 22-20. En in 2016, hè, want nu hebben we het EK om de 2 jaar. Dat we de aanstaan Nederland-België 27-14. Nou, we zitten nu op Nieuwentje Zoon. De vraag is, helpt Nederland de 24 en helpt België het 10? Nou, de 24 zou ik wel zitten, dit zien weet ik nog net. Maar ik ben in Nederland, gaat het op het moment even wat stroever. Ja, ik kan me echt wel voorstellen, de druk gaat er vanzelf aan, de spanning is wat voort. En beziek je dan maar eens scherp te blijven. De wedstrijd had even weer een leuk momentje nodig. Nou, dat kan wel in dat vak. Er zitten wel wat acrobaten. Esther Cordus dan, ik ben net. Oké, ik zal het doorgeven. Nee, dat vak is wat ziekende. En dus kansen voor België. Daar heb je toch een aardige opening voor. Terug die Jari Hardys. Substitution by Belgium. Voorlopig ik zie de laatste actie, want hij wordt vervangen door Jarni Amorgaste. Ja, Lisbeth Bollaars die het krijgt scheidt. Belgische dame met nummer 6. Die nota een van de topscorers aan de Belgische kant, maar die krijgt amper ruimte om te zitten in Fleurhoek. Maar heel forceert die bal omheen gooien. Nou, daar dan een grote mogelijkheid, maar ja, het vizier steert net op scherp in de Belgen. En dat hij het sinds zijn Nederlands team wel nodig. Barbara Brouwer dan. Oeh, zelfs die weer een mist. Nou, Esther Cordus. Het zit even net mee en daar lijkt het erop dat er een blessure is bij een Belgische heer die trots zijn ankel knikt. Jordan de Vogelare komt ongelukkig te lonen. Onder die koer. Misschien wel bij Ian op een voetsteen. En dat ziet er net goed uit. Knikt er teromheen. Oeh ja. Dat ziet er inderdaad net goed uit. Op het veld. En ik ga ervan uit dat hij dadelijk vervangen worden moet. We weer verder kunnen. Nog 6 minuten 47 in het vierde kwart. Wij stand van 1920. Nou, dan gaan wij tijd even voor wat algemene denkjes komen. Want wist u in hoeveel landen dat er op dit stuit wereldwijd korfballen wordt? Niet aansluiten binnen bij het internationale korfbal de Beuren. Federatie? Federatie, ja, IKF. Nou,
exact weet ik net, maar ik denk een 70 ongeveer. Dus Haast, ben ik aardig in de buurt. 69. Nou, dan ben ik mooi in de buurt. Nou, Waarvan 32 in Europa. En dus 37 buiten Europa. nou ja, het komende WK is Takamir in augustus in Zuid-Afrika in Durban. Dus ja, ik heb het korfballen natuurlijk. En we kennen natuurlijk al je nog het toernooi in Ljouwert. Wat trouwens Takamir in 2019 een officieel WK werd. WK korfbal in onder een jongetje. Mooi, had het mogelijk in 16 ploegen. Ah, dat is natuurlijk wel mooi in het Kjelleriekje. Ja, en misschien ook wel in de orensport al, want Bim Poels natuurlijk in de korfbalhal van Ljouwert. Ik denk dat meneer Santin Jordan de Vogelaar er nog weer omkomt, want dit ziet er net goed uit. Nee, voor de mensen die dit EK wat volgen, wij hebben van de week ook even bij het Poolse team zien, maar die Friese bondscoach Roelof Koopmans, die gaat het opred om bij de beste 10 ploegen te komen op dit EK en die had dus echt een ticket verzinnen voor dat WK in Zuid-Afrika. Ja, schande sneu voor Jordan de Vogelaar, die mat er al in deze hele finale. En hij wordt vervangen door de man die er niet krijgt uitgaan, Jari Hardys. Nog een laatste 7 minuten te gaan in deze hele finale. Mijn balbezit voor Oranje. Ja, dit zijn toch weer hele netjes acties. Alleen nog de aanrolling. Ja, die rent wat stroef op dit moment. Dat hele hege percentage van die beginfase. Dat wordt op dit moment even net meer helle. Ken Nederland nog wat zien? Jazeker, want dit is natuurlijk een voortreffelijke treffer van Daan Preuninger. In de loft, uit de draai. Keurig aanmaken, die topspeler van Fortuna. Hij is verantwoordelijk voor de 20ste treffer in dit duel. Ja, dat is het verschil. Aan de ene kant rollen ze erin en aan de andere kant net. Subtop en top. Want vergeet net dat Nederland ook gruwelijk getraind had. Zij binnen al jaren de beste van de wereld, maar ze willen dat ik blijf. Zou ik zijn van alles komt in het teken van wij doen het anders. Alles wat gebruikelijk wie oerbehoort, gewoon nieuwe patronen bedenken, oren spulvormen verzinnen. En liet de rest van de wereld maar naar u zien en achter u aangaan. Maar de voorsprong is nog groot. Nou, die dan, echt net, nee. Nee, nog een lietse 4 minuten, maar die staan van 20 zo'n. Daan Preuninger. Olaf van Wijngaarden, attent. Ja, die maken het zelf maar aan. Olaf van Wijngaarden, hier kreeg hij nog training van die Belgische bondscoach die net toen bij PKC, de haattrainer weer, dus die kennen hem wel goed. Hetzelfde geldt natuurlijk voor Hans Leeuwenhoek. En Susanne Struik. Hun haattrainer nou dus de chinstander, de bondscoach van België. En het tempo wordt opvierd. Mooie combinaties. Laurens Leeuwenhoek, krijgt net. Die hadden nog zin in, die willen nog wel even. Fleur Hoek.
Celeste split. Nou, waar helpt de trekker oer? Celeste split dan zelf. Nog net. Oeh, dat weer haast een hele mooie combinatie tussen die twee vrouwen. Celeste split en Fleurhoek. Maar die hadden nog zin om even wat show te stellen. De onderschepping en dus de herkansing voor dat onvalsvak. Ja, daar komt hij een on, die het heel mooi best hier hast. En de scheidsrechter had zien dat een van de Belgische heren on de peel ziet. Wils die bal onderwijs weer, dus die had die peel bewogen en dat mij net. Strafworp Nick Picard en die gaat mis. Nou, dat kan een keer gebeuren vanzelf. Maar wat weer de fraaie combinatie. Ja, prachtig. Ja, ze zijn nou echt even los. Hè. Het gaat nou weer, ze hebben eigenlijk de hele weekend jongen aan. En ja, die Belgen, ik bedoel, zo'n doelpuntjes. Ze hebben dit zien net, de Ukraïnse League. Nou, bal van Nederland, weer naar het rond van het zwak. Daan Preuninger. Nog 12 hele minuten gaan. Nederland op 21. België op zo'n. Oh, wat rent dat dan lekker. Maar ja, dat laatste eindje had het zo makkelijk weer hoe iedereen het wil. En dat is dus net zo. Absolute slotfase van deze hele finale. We zitten maar minder dan 12 minuten te gaan. En ja, de spanning is natuurlijk al lang uit het duel. Nederland beziekt er nog wat van te meidje. Maar België, die weet nou even waar we ze staan. Die nummer 2 positie op de vrouwenranglist al kwijt. En hier wordt dan toch nog een doelpunt erkend. 21-8. En de score voor België, nummer 16, Sayer Jobe. Sayer Jobe krijgt de goal op de namen. Oh, prachtig. Ja, daar wordt Fort weer even nog heen. Scoort er ook Celeste split. Maar één handje. Zoals zij dat kan. Levensgevaarlijk met die tromraak. En bloedzuiver. 22-8. Nog een dikke minuut te gaan. Celeste split. En nog even gas aan in die laatste minuut. Want ze ben gretig. Die man van Wim Scholtmeiter. Die willen graag nog wat letten. Soms willen ze te graag. Nou ja, het is even jong. Deze hele finale gaat toch stik makkelijker. Dan we misschien verwachten en misschien wel hoopt hier. Ja, dat zou even te mooi, Olaf, van mij gaan. Hij maakt er een onder de bridge. En dat zou hij nog weer even doen, maar hij werd blokt. Ja, het kan net samen even. Dus dit wordt voor hem misschien wel het moment van de wedstrijd. En de score aan de andere kant. 5 seconden voor tijd. 22 jongen. Dan krijgen we dan toch nog een eigenaardig einde van de wedstrijd. En daar is het niet. 22-9 is de eindstand. Nederland is finalist op dit EK. Snijn om 4 uur. Dan wordt de finale in dezelfde arena spelen. Dan is de tegenstander Duitsland. En zullen we zien of Nederland op een ei die Europese titel heliken. Het zou voor Erwin Swart
zijn derde keer willen kennen dat hij die titel pakt. Marjolein Kroon die had er al meer, die zit al wat langer in Oranje. Maar we kunnen echt zeggen dat die beide LDODK'ers haar prima houden hè, in deze hele finale. Ja, ze hebben mooie product speelminuten gekregen. Dat is ook altijd mooi. Vooral Erwin, hè, want de concurrentie is natuurlijk groot. Maar dit wordt nevens mij, ik zie het beste wedstrijd van nota van het toernooi. Nou, dan doen we het natuurlijk goed. Dus ik ben snel heel benijd. Zin de Duitsers. Ja, Snijn is de wedstrijd live bij Omroep Friesland op de radio te volgen. We zitten er vanzelfs bovenop. Ik nou ja, en zo gauw mogelijk de reacties bij u te jaren. Dat wordt dus Nederland tegen Duitsland. Daarvoor komt België in actie in de strijd om het brons. En die zullen dan tegen Portugal ontreden matten. En ook dat is nog net een uitietenzaak dat wel helemaal het is dat België dat zomaar even pakt. Maar daar had hij nou van nog een kansje op revanche. Ja, zodat iedereen zijn woord, ze was zo bezig met haar publiek te bedanken. Marjolein, deze is in ieder geval voor jou. Nederland, de ereronde. In het EK, een EK in eigen land blijft denk ik toch altijd leuk, hoewel we het afgelopen wat vaker hebben dan normaal. Maar spelen naar aanstaande zondag, zo'n duidelijke overwinning vandaag. Nou, ik heb bijna geen stem meer. Maar ja, we waren nu gewoon beter. En zondag is eigenlijk een nieuwe wedstrijd. En dat zien we wel weer. En nou, ik ben benieuwd met wat voor strijdkant Duitsland gaat komen. Wij ook in ieder geval. Dan zie je het als het goed is bijna vol, dames en heren, want om 4 uur en we hebben 4 wedstrijden. Er zijn nog badkaarten beschikbaar, dus als u daarbij wilt zijn, dan zou ik zeggen, wees erbij. Om 2 uur de kleine finale, om 4 uur de grote finale. Wij wensen jou vast heel veel succes. In ieder geval deze player of the match. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dames en heren, nog één keer. Marjolein Kroon. Nou, eervol. Marjolein Kroon, de speler van de wedstrijd. Een eretitel vanzelfs. Ik zei, goed op drijf hier. Zwaaien naar boven in die hoek, dames en heren. De spelers krijgen nou één dij rest. En dan Snijn wordt het Europees kampioenschap hier in Friesland afsletten. We gaan wedstrijden zien op een gedik in Ljouwert, in Drachten. En we sluiten het toernooi hier aan in Sportstad Jereveen. Waar ze er een mooie arena van maken gaan. Waar meer dan 85% van de kaarten voor Snijn de door al uit binnen. Er binnen nog al een peer, dus ik zou zeggen... Net stinnen, kom gauw heen, want betere korfballers op deze vraag binnen er net. Dichterbij komen ze ook net. Jou erbij en dan kun je het niet echt zien. Mocht je je verhinderen wezen, kun je altijd nog oorschakelen naar de radio, want wij binnen er vanzelfs echt live bij. Nog even de highlights van deze wedstrijd. Fragmenten uit de tweede helft. Bij een paar bijzonder fraaie treffers. En ik bij een paar blokjes in Nederland die genadeloos afstraft worden hier. Nonchalant kan je net worden, mag je net worden. Maar Nederland hier de buiten vanzelfs al lang binnen. En dat brengt dus aan het eind van deze livestream. Tiergetank voor het volgen namens Koos Wieling en Freek Wijma. En graag ons een andere keer.